mag geen liedje zingen, want hier is een andere zanger. Die gaat altijd zingen. Beste familie, vrienden en kennissen en alles wat je wilt. En dan zit er hier een borderland alweer van Tissel. En ja, alle bedankt dat je allemaal gekomen bent. He? We zouden er geen een familiefeest van mogen houden. En feestelijk het beest te zijn. Ze willen wel drinken, eten, dat weet ik. Gewoon met een brief, met een brief. Als je geen een liedje heeft, als je gespeeld wordt, dan moet je naar de bed. En een bed zit hier echt boven. Ik weet het niet, ik heb het nog nooit van zijn leven niet gezien. Dus als je geen thuis en muziekje hoort, dan barst. Als je geen weet dat er niet gezongen wordt, dan gaat er hier een ton. Die kan zingen. Op zijn manier. Want wij feesten op ons manier, maar hij zingt op zijn manier. Dan wordt het even, hè. Ah ja, als je het lust hebt, dan moet er met een Peter zijn. Die zit daar intens roepen dat een godverdomme veel breken brengt. Hè. En dan voor het eten, als het niet goed is, dan Peters. Dan hebben ze het allemaal gehad. Ik moet zeggen dat het smakelijk is en bedankt. Dat is een eerder van Tissel hebben gezegd, dat is een borderlander. Dat is Nederlands, hè? Bedankt allemaal.